Dit is Martin. Hij is 18 jaar oud. Hij komt in het werk hier, had op het Pieter Jelles de Breggen zitten in Ljouwert en is nou specialistisch reiniger. Hey Martin, Hey Reinoud, wat gaan we vandaag doen? wat we vandaag gaan doen is de portieken schoonmaken, specialistisch reinigen en dan maken we alles schoon, Oké. aanvegen. Waar gaan we beginnen? Zullen we hiermee beginnen meteen? Ik vind het goed. Ja. En waarom moet je nou van boven naar beneden beginnen? Je kan niet naar boven toe vegen. Dus ik doe de hoekjes zo? Ja. En dan kom ik erachteraan Oké. met een veger. En Martin, je hebt het praktijkonderwijs gedaan. Ja. Had jij ooit verwacht dat je een leuke baan zou kunnen vinden? Ja en nee. Het is meer van, ik wist niet wat ik wou, wat er mogelijk was. En hoe ben je dan uiteindelijk bij Niveau terechtgekomen? Via school en dat is toen 2 maanden stage geworden. En toen ben ik op contract gekomen, 32 uur. 32 uur? Ja, zeker. Dus je hebt nu een contract van 32 uur? Ja, dat is En dan ben je 18? Ja. Dat is wel te gek. Ja. Oh, Ja, helemaal goed. Gewoon helemaal insoppen. insoppen. Ja, Moet het dan vrij fors of gewoon zo? zo is goed. Oké. Waarom past deze baan zo goed bij je? Het is lekker ontspannen. Er wordt alles ingepland voor je waar je heen gaat. Nou, dat is altijd fijner. Het gaat wel goed met collega's, dus dat maakt het leuk. Maar het is wel vroeg opstaan. Ja, zeker. Ik had er eerder wel problemen mee. Toen ik op school zat, ja, heel veel problemen mee dat ik nou ja, naar weer naar school moest. Maar daar ben ik snel aan gewend. Dus ik vind dat het goed gaat. Ja. En moet ik dan van boven naar beneden? Ja. Beetje boog. En dan gaan we helemaal met een doekje omheen. met een doekje. Hey, en als er nou jonge lui van het praktijkonderwijs nu zitten te kijken, wat voor tips wil jij die geven? Goed leren, dat zeker. Gewoon wel op school blijven. En daar had ik wel af en toe eens moeite mee dat ik niet op school kwam. En ja, dat was het, bij mij moeite. Ja. Nu de buitenkant. En dan doe je gewoon zo. Nou, mensen heel trots op me wijzen. Dat ik dit ken. En denk je Martin dat iedereen dit werk kan doen? Het ligt eraan of het bij je past of niet. Ja. En bij mij past het en bij sommigen weer niet. Die denken van, nou, dat wil ik niet doen. En vooral de schoonmaak wordt al gekeken van, nou ja, wat is dat voor werk? Ja. Dat dacht ik ook eerst. Ik denk van, schoonmaakwerk stelt niet veel voor. Maar toch weer soms wel. Ja. Dus je bent wel een trotse Martin. Jawel, jawel. Zullen we nog één doen? Ja, is helemaal goed. Oké. Kom maar aan. Welke? Die groene. Oké.